Misschien is het oerbeveld, misschien ook niet, maar in de Niesaske schrijfwijze heel in sluttende syllaben, sluttende lettergrepen, veel manieren om een e of een e of een ei of een e te schrijven. Waarom? Omdat dat in het Oud-Saksisch ook zo was. Het Oud-Saksisch maakt een onderscheid tussen E1, E2, E3 en E4. Ten eerste schrijven we nu als AE, dan zit in woorden als gerne, heert, paard, erde, woorden dit in het Duits een R hebt en in het Hollands een A. Dus aarde, waarde, paard. Een tweede, dan schrijven we als E Grieks en ei. Dan zit in woorden als steen en been. Woorden die in het Hoogduits stein en bein zitten en in het Gronings ook stein en bein. Maar in andere dialecten steen en been of steen en bien. Heel veel variatie dus. Maar het helpt dus als je andere spraken ook kent. Een derde, dat is de EI. Dan is al vanaf het Oud-Saksisch altijd hetzelfde blijven. Dus in weinig, ei en in klein. En omdat het Duits er ook nog altijd een ei heeft en het Hollands ook, door wie in de Niesaske schrijfwijze niet verveelt, hebben we er ook gewoon een ei. Dus klein, fijn, ei. En dan een veer. In het Oud-Saksisch was dat IO. En dan is bij ons een vlakke E hebben. En in het Gronings een I. En in het Sallands en Drents een I. Dus we worden als diep en brief, diep en breef. Klanken dit in het Hollands de I hebben gekregen. Dus lief en brief en diep. En in het Hoogduits ook. Liep, brief, tief. Nu snap ik dat het allemaal vrij lastig is om te onthouden. En misschien denkt gevoel niet. Daarom hier een klein ezelsbruggetje. Mijn leeuwen kleine paard steekt met de benen op een steen. Of op zijn Gronings. Mijn lieve kleine paard staat met de been op een steen. Of op zijn Sallands. Mijn lieve kleine paard steekt met de benen op een steen.